Gobis lijken zo zij is van London. Hole points slags wat ik zat binnen die gannen. Inedang uit bij de rijt van die quantum. Als ik nog het pula bij jou biet, gaat ze aangaan. Als ik nog mijn biat losmaken, gaat ze afgaan. En als ik het pula bij jou blikken, gaat ik afzou. Als ze van mij try, gaat ze meet met die snapnose. Als ze mij gaat try, gaat ze meet met die wattoes. Dan zal ik nog op piek van jou beats met mijn gunpose. In haar white pick aan nose, niet zoals Pablo. Als niet Nike wat ik aan, niet zoals Ronaldo. Ik heb de klommerang aan, mijn vangen niet zoals Anso. 2019 was ik broek, wat ik stand nou. Die lood het mijn reden, ik was 7 dan kan hij tijd wat ik staan. Zijn mijn broer op die pavement. Mijn fokkel om te eet ben in die huizen. Maar dag als ik op pad naar zo toe, was moe van de plein. En als je altijd net koud in de tuin, man. Als ze van mij toetsen fokken, dan lijkt er of friet af met die stainless. Aan mijn broers lopen met die oysters. Zie jou IT tot ik frik, ik sigarettes. Ik is ook op een moed voor een ladies. Slim sadies. En je big van de bus wat bij mij wies. Zij zijn die big city en die Mercedes. Ik heb flip bitch, ik ga dagen niet dollar zijn binnen mijn big en ik doe het aan daily. Zij is moet zasje ook op, als je dat ik ga voor een geek en ik word tegen pijn niet. Die is mijn lijf, dus ik kan me niet staan niet. Ik kan nou les om de zak van een codeine. Drijven gaat stoppen die pharmacy. Ik overdoos me van allemaal die alcohol. Ik waar in die fokken, nou laat het als je. Ik heb verschillende pussies op tijd, maar de fucking ik fokken betaal het easy. Sambo besteed en ik flex met een brikkele wiet en ik geef me een volle biersie. Stip en ik klap en dan zie je hier kom ik tijdens aan. Als ik ga typen dan staan ik weer op en dan schiet ik mijn kop met het Simonson. Ik zijn die VIP sixen, step op die beats, ik is ready voor X'en. Jelle step bij die ziep en dan mijn sixen. 7-6 de bullet en zit direction. En zeg gedenk dat het 20 keer als voor een groot jaar prijs wat ik spin op een Rolex. Ik heb wiet, ik had ook bij je opschrijven en ik heb me maar vallen, maar dat voelt ik. Ik is op een trip, ik is vita wie je ziek. Als ik zit er in een plek en dan zien ze als ik optrek. Ik moet draaien spannen naar honden beladen. Als ik kan liggen, ze reload ik. Evo's one en die voet zie ik limkes. Dat ik de box en ik draai me niet zinkers. Als ik mijn blad losmaak, want ze afgaan, zie ze die die en ze scherpen die lengte. Oors vele bricks en jelle maak zinten. Allemaal die uit is, je buiten kijk printen. Ik heb gedenkt dat met die is op college van allemaal die bitches van mijn studenten.